Snits had een goede uitgangspositie om door de landelijke bekerfinale te heljen. Ze hebben de eerste wedstrijd ommers met 3-1 en boven dat had de ploeg van coach Petra Groenland dit seizoen 4 keertje in Dok spelen en alle keren water woen. Geen probleem dus, zoen je sezen. Ja, dat is ook het gevaar en daar behoed je ze ook voor. En daarom ben ik wel heel blij dat we vorige week niet zo'n hele goede wedstrijd gespeeld hebben. En dat Dok eigenlijk ons aardig onder druk hebben gezet. Dus ja, dan sta je boven met beide beentjes op de grond. De eerste set gaat lang liek op, maar sjoch dan naar het gezicht van coach Petra Groenland. Dat zei het genoeg. Ze is net tevreden met hoe het gaat. Dok had een godslijn van 2 punten en zit maar joggetje zoontje voor. Groenland vreegt een time-out om. Ja, wat heb ik gezegd? Het is allemaal, dat gaat zo impulsief, zeg maar. Maar blijkbaar wel de goede woorden, want ze gingen inderdaad draaien. Snits had er niet om de swing te pakken en Dok pakt nooit die laatste time-out geen enkel punt meer. De eerste set gaat mij 24 joggetje naar de Snitsers vrouwen. Als Snits de tweede set wint, staan ze in de finale. En ijs komen die Snitsers in die tweede set geen enkel moment in de zwierigheden. Op 24-18 met Monique Volkers dan serveren voor de set. Stop is van Grace Ibema, Roos van Wijnen, kind het dan oormaatje. En dan de technische fout van Dok en zo gaat het laatste punt in deze tweede set naar de Snitsers. En omdat ze de thuiswedstrijd met 3-1 wonnen, is de bekerfinale nou een feit. Dok pakt nog wel een set, maar dat maakt het niet meer uit. Snits wint de tweede confrontatie met de ploeg uit Dwingelo met 3-1 en mag het dan op 10 april in Almere opnemen tegen de grote favoriet Weert. Ik denk dat we lekker ons eigen spel moeten gaan spelen en er vooral van moeten gaan genieten. Want het is niet iets wat je natuurlijk wekelijks meemaakt. Dus ja, ik denk dat we er vooral heel veel van moeten gaan genieten en dan zien we het wel. Na jaren zonder succes zit Snits nou voor het eerst nog een 92 weer in de landelijke bekerfinale.